Zo met zijn shirt gaan staan. Oh ja, in de spiegel zo. Dat is echt verschrikkelijk. Dit is Let's Talk About Sex. Een talkshow vrij van taboes waarin ik mijn gasten meeneem in de wonderlijke wereld van mijn favoriete onderwerp, seks. Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering. Vandaag gaan we het hebben over daten. Want hoe doe je dat eigenlijk in de lockdown? Waar spreek je af? Hoe fix je een date? En is het raar om op de eerste date al meteen seks te hebben? Ik ga het allemaal bespreken met twee vriendinnetjes van mij. Ook misschien wel bekend bij jullie. Danique en Denise. Om jullie nog wat beter te leren kennen heb ik een aantal stellingen en dilemma's. En jullie moeten gewoon zo kort mogelijk snel antwoorden. Ik hou van aandacht via dating apps. Nee. Ik wacht met seks tot de 5e date. Minimaal, ja. Ja, met mijn afgelopen vriendje niet, maar eigenlijk wel. Ik sta open voor een trio. Ja. Ja. Dilemma's. Nooit meer daten of nooit meer masturberen? Nooit meer daten. Ja. Romantiek of sexy avontuur? Sexy avontuur wel voor mij, denk ik. Maar romantiek, ik weet niet, heel moeilijk dit. Ja. Oké, romantiek, sexy avontuur. Happy single of relatie? Relatie. Relatie. Ja, jij bent single. Hoe doe je dat in tijden van deze lockdown? Ja, wandelen, bijten. Ik ben single. Nee hoor. Zo'n uitgangswoord? Ja, single, Bel op zoek. mij. Ja, maar ik denk niet dat ik echt de juiste personen ga aantrekken op dat moment. Ja. Maar überhaupt, hoe fix jij een date? Ja, ik weet niet, meestal wel een beetje via WhatsApp eerst. Ja, dat je gewoon gewoon een zo'n beetje hint. leuk praat. Ja. Dat vind ik altijd heel spannend. Wacht je eventjes tot iemand reageert. En dan de hele tijd dat van, wat moet ik nou weer terug zeggen? Overdenken. Oh shit, heb ik dat gezegd? Ja. Nou, te laat. Oh, zo ben ik helemaal niet. Ik Oh, zeg nou. gewoon echt precies wat ik denk. Ja, maar En dan- ja, op deze leeftijd wel. Maar wanneer je zeg maar je toch wat jonger bent. Ja, het klinkt super dom dit. Nee, ik maar snap het wel, Ik probeerde maar- altijd echt zo hard to get te spelen. Ja. En Ja. dat werkte altijd heel goed. Maar ik denk als ik nu single zou zijn, zou ik gewoon super open, super direct zijn. Maar ja, Ja. Hoe denken jullie dat het is veranderd, daten door apps? makkelijker. Maar ja, ik denk wel dat het nu ook makkelijker is om gewoon maar one-night stands te hebben. Omdat je er ook niet echt heel veel moeite voor hoeft te doen Ja, precies. om een date of om een afspraakje te regelen. Ja. Gaat het ook wel sneller om gewoon te denken van hoppa, even het bed in duiken en weer klaar. Dat Ja. denk ik Ja. wel. En er zitten natuurlijk ook heel veel nepperts tussen. Daar moet je Ook. ook voor uitkijken. Ja. Ja, ik heb best wel vaak berichtjes gehad van hey, ik kwam je tegen op Badoo of op Tinder. En ik dacht, ik heb helemaal geen Tinder. Nee, precies. En dat is ook echt gewoon letterlijk mijn naam en mijn leeftijd en mijn foto's gebruiken. Dus dat het gewoon echt lijkt alsof ik dat wel daadwerkelijk ben. Nou, als het uiteindelijk uitkomt op een date met iemand, wat zou je dan heel erg leuk vinden? Sowieso uit eten. Ja, ik heb ook wel eens een bioscoop gehad. Maar dat is raar, want Je kunt helemaal niet praten. nee. Ja, drankje doen is ook wel leuk als de vibe gewoon goed is. En naar huis kan ook wel. Kijk, ik bedoel, of je nou wel of niet seks hebt. Je kan bij iemand thuis ook veel over iemand leren, weet je wel. Hoe iemands huis eruit ziet. Misschien is het huis super vies, weet je wel. Ja. Dan leer je ook veel over een persoon. Ja, en wat zou je absoluut echt een afknapper vinden? Als een man de eerste date vraagt, kom we gaan film kijken op Oh ja? Netflix. Ja, dat vind ik Ja. echt verschrikkelijk. Dan weet ik al hoe laat het is. Ik merk wel eens dat jongens, vriendinnetjes van mij appen. Hey, kom je langs? Dan denk ik echt, Ja, hoe kan je dit vragen? Dat, als date in de nacht. Zijn jullie daar ooit in getrapt? ik had een jongen een keer ontmoet en ik vond het echt een superleuke jongen. En toen zei hij, kom je dan een theetje doen? Toen zei hij elke keer van, je kan ook gewoon blijven slapen en dit en dat. Dus toen zei ik tegen hem, ik vind het wel heel leuk om een theetje te drinken, maar ik blijf niet slapen. Dus als je dat had gedacht, dan gaat het hem niet worden. En toen zei hij ook gewoon heel eerlijk van, ja, sorry, dan denk ik dat we allebei iets anders verwachten. Dus dan misschien beter als je niet komt. En toen dacht ik, nou, dat vind ik oprecht heel netjes van hem. Dus dan weet ik dat het hem meer om seks ging. Ja, ik heb wel eens dat ik aan het daten was. Dat was wel grappig. Toen was ik nog maagd. En toen merkte ik dat hij wel seks wilde hebben. En ik was nog best wel jong. En toen zei ik, nou, ik wil eigenlijk alleen maar seks als het super speciaal is met kaarsjes en zo. Dus toen hadden we het bij hem thuis afgesproken en toen nam hij me mee naar boven. En toen had hij allemaal kaarsjes neergelegd. Oh nee! Maar ja, toen had ik wel zoiets van, ja, dit is ook niet helemaal wat ik bedoelde. Want het voelde een beetje, ja, ik weet niet, het voelde geforceerd, man. Vanaf wanneer vinden jullie het oké om een speeltje erbij te gebruiken? Lastig. Goeie vraag. Ja, dat ligt echt heel erg aan die persoon. Want bij mijn vorige vriendje was het echt heel normaal om dat te doen. Ja, ik heb ook wel jongens gehad dat ik
ik dat echt heel ongemakkelijk vond om ineens te vragen. Of dat ik dan bang was dat het voor hun misschien een ego-dingetje werd. Dat zij het misschien dan niet goed genoeg doen voor hun gevoel. Want dat is het natuurlijk helemaal niet. Maar ja, dat ligt heel erg aan de persoon. Ik ben eigenlijk ook wel benieuwd wat ons panel vindt van hun dateleven. Daten? Ik hou niet echt van daten of zo. Ik heb zeker gedate, ja. En of dat goed uitpakte? Nee. Het is vooral spannend, dat daten in het begin. Nou, momenteel met corona is mijn dateleven toch best wel spannend. Er zijn zoveel mensen op de wereld en waarom zou je bij één persoon daten blijven of zo? Er zijn er zoveel, miljoenen. Moet je toch een beetje leren kennen. Ik vind het vooral leuk om mensen te ontmoeten die ik eigenlijk al ken. Of dat je ineens samen ergens meedoet aan een project en dan ineens slaat een vonk over. Zonder dat je echt gelijk dat idee hebt van wij zijn hier om te kijken of we elkaar leuk vinden. Ja, maar flirten is heerlijk. Het is een non-verbale communicatie. Het is een bepaalde blik in de ogen. Ja, flirten is fantastisch. Seks op de eerste date, dat vind ik altijd vrij ongemakkelijk en ik probeer dat ook te voorkomen. Want de eerste keer echt met iemand daten, dan moet je gewoon elkaar leren kennen. Ik denk dat ik het misschien ook maar 1 keer heb gehad. En toen dacht ik echt, is dit het? Dus als het klikt, als die connectie is, dan we gaan niet met elkaar trouwen. Dus, Want op het moment dat je iemand ontmoet en je voelt die klik, dan moet je er ook voor gaan. Nou, er zijn natuurlijk ook weer kijkersvragen binnengekomen van mensen thuis. En die ga ik met jullie bespreken. Ik weet niet welke foto's ik op mijn dating app moet zetten. Hebben jullie tips? Ik denk gewoon wel een foto die niet echt catfish lijkt. Dat je niet te Gewoon veel lekker make-up. lachen. Iets wat je zelf echt bent. Dus wel Echt jezelf hoe je laten ook zien. je karakter Ja. een beetje kan laten overkomen. Ja. Oké, wat moet een man niet doen? Absoluut niet. Zo met zijn shirt gaan staan. ja, ik wou net in de zeggen. spiegel Ja. zo. Dat is echt Niet van die... Niet doen. Ja, oké, gaan door. next. Ja. Deze is voor mij. Hoe heb jij je vriend ontmoet, Jasmine? Dat was op de set, dus inderdaad niet op een app. Ja, hij was regisseur van de serie en ik speelde erin. Ja, dat was het eigenlijk. Ja. Wat vinden jullie van daten met groot leeftijdsverschil? Vind ik niet echt een probleem, eerlijk gezegd. Het ligt aan Ja. hoe groot. Ik heb Ja. altijd oudere vriendjes sowieso. Maar ja, ik vind iemand van 60 en iemand van Ja. 15 en dat kan echt niet meer. Oké, ja. Nou, heb jij nou geen dates op de planning staan en heb je wel zin in een leuke avond? Dan is dit misschien iets voor jou. Dit keer in de spotlight de Violet Rabbit vibrator. Een stijlvol exemplaar gemaakt van zijdezachte siliconen dat prettig aanvoelt op de huid en een unieke swipe-technologie bevat dat het nog makkelijker maakt om ultiem te kunnen genieten. En ze is ook nog eens waterproof, dus gebruik je fantasie en geniet. Vonden jullie het een beetje leuk? Ja, dat is leuk. Ja. Nou ja, ik vond het ook heel erg leuk en ik hoop jullie thuis ook. Hebben jullie nou ook nog brandende vragen die wij moeten beantwoorden in dit programma? Laat het vooral even weten in de comments. Gooi een duimpje omhoog, subscribe en ik zie jullie de volgende keer weer terug bij een nieuwe aflevering. Doei doei!